Olaf Kooi, vandaag een etappe met kans op massasprint. Mag jij jouw kans gaan? Ja, normaal gesproken als het nog bij elkaar zit in de finale en het draait op een sprint uit, dan zou ik mijn kans mogen gaan. Ja. Met Davy Dekker hebben jullie nog een tweede ijzer in het vuur vandaag. Hoe is de rolverdeling tussen jullie? Er zijn meerdere sprintkansen deze ronde van Polen. Dus we kijken dag per dag wie zijn kaart we gaan trekken. En in de eerste etappe was dat die van David en vandaag zal dat die van mij zijn. En de rest van de ronde bekijken we dat dag per dag. En zullen we kijken welke etappe het best bij welke renner past. Jij kent de aankomststad van vandaag natuurlijk heel goed. Vorig jaar won je daar in de Orlen Nations GP. Heeft dat jou extra vertrouwen vandaag? Ja, zeker. Het is altijd leuk om ergens terug te komen waar je een keer hebt gewonnen en goede herinneringen aan hebt. Dus dat geeft wel een beetje extra moraal natuurlijk. En dat is leuk om daar weer terug te komen, zeker. In de ronde van Wallonië vorige maand moest je opgeven met ziekte. Ben je nu volledig hersteld? Ja, van die ziekte wel. Alleen een week later viel ik in de IJzeren Pijl en ook daarvan heb ik wel wat last ondervonden. Dus daar wordt nog steeds wel aan verzorgd en dat gaat ook wel de goede kant op. Maar de voorbereiding op deze ronde is niet ideaal geweest, maar dag per dag gaat het wel weer de goede kant op. Ja. Het is ook de derde etappe boven de 200 kilometer. Schrikt jou dat een beetje af of totaal niet? Nou, het is wel de eerste keer dat ik zoiets doe, denk ik. Ook mijn eerste World Tour etappenwedstrijd. Dus het is inderdaad wel aankijken hoe ik daarop reageer. Tot nu toe gaat het goed en hopelijk vandaag ook. Zijn er andere favorieten op wie jij vandaag jouw race afstemt? Nou, in eerste instantie kijken we vooral naar onszelf natuurlijk en trekken we ons eigen plan. Maar er zijn zeker in de finale jongens waar je naar kijkt en waar je misschien ook je sprint wel op afstemt. Dus het is van tevoren altijd lastig te zeggen, maar we zullen in de finale zeker ook om ons heen kijken. Ja. En wie is dat dan? Ja, je hebt Bauhaus die natuurlijk de eerste etappe wint. Die laat zien dat hij in goede doen is. Hortje van Quickstep en Gaviria, dat zijn natuurlijk wel de sterke namen hier aan het vertrek. Oké, heel veel succes vandaag. Dank u wel.